Hoe kan een mens en natuur goed geerwerkje? Het is de vraag die Louis Leroy in de besnijing houdt. In de jaren 60 krijgt hij van de gemeente Heerenveen de kans om zijn ideeën in de praktijk te brengen. In een plantsoen onder Kennedy-lijnen werkt het met restmateriaal van streetmakers. Er ontstaan allerhande morkes die het bouwt binnen zonder cement. Aan jaren 70 begint Leroy met zijn eco-kathedraalproject in Mildaam. Vrachtwijn vol met puin wordt het eruit stwat. Het zal zijn levenswerk worden, zo weet ik vreun en kunstkenner Huub Maus. Natuur en mens tezamen eigenlijk de wereld laten zijn zoals hij moet zijn. En dat was eigenlijk een reactie op wat hij zag ontstaan. Niet alleen in de leefomgeving, wat eigenlijk aan het ontmenselijke was, vooral in de jaren 60. Maar ook in het hele systeem, de economie, dat de mens eigenlijk steeds meer de tijd ontnomen wordt. En daar ook uitgeschakeld wordt in de natuur, want de mens is onderdeel van die natuur. En zo heeft hij dat hele systeem wat hij wilde verbeteren, heeft hij uitgebouwd. Dat ding, de 3 mm verkeerd, die moet weg. Deze moet aansluiten op die. Die straks naar die kant, die gaat naar die kant. En er wordt precies gebouwd. Leroy zijn tinkwijze krijgt nationaal en internationaal naaivolging. Er komen opdrachten uit Paris Grens, dat de Nijwijk Leeuwenborg ontwikkelen wordt, maar ook in Brussel en Parijs. Maar makkelijk werkje is het net met Leroy. Hij is precies, rechtlijnig en lastig voor zijn omjouwing. Dat is gebouwd van 20 wagens materiaal. In 5 maanden gebouwd. Op de millimeter werken we hier. En geen flauwekul. Waarom wilt u dit bouwen? Praat ik nou niet over. Hij heeft veel weerstand gehad, want hij was iemand die het moest op zijn manier of het moest niet. Dus hij zei altijd, geef mij de tijd. En de tijd, dat was een van zijn bekende uitspraken, dat krijg je niet als mens. Bestuurders en de politiek, die hebben de tijd gekaapt van de mens. En projecten wat hij wilde, dan wilde hij eigenlijk de tijd op oneindig stellen. En dat leidde absoluut tot botsingen. Leroy had zelfs in 2012 de stichting Tijd oprichten. De stichting zal zijn ideeën uitdragen en terugbouwen aan de eco-kathedraal in Mildaam. Een project dat nevens Leroy nog wel duizenden hier dwarje kan. Het proces gaat eindeloos door. De natuur gaat eindeloos door. Dus Leroy gaat eindeloos door. En dat gaat tot aan 2100, 2000, 3000 doorgaan.